Zijn Kramer kwam in de laatste rit in actie in de Koreaan Lee. Kramer koe hem rjochtje op de vlugste tiert ondan die van Jorrit Bergsma. De rieder van Oudenboorn waar mijn tijd van 6 minuten 20 seconden 94 honderdste beslag op het zilver. Het is voor Kramer de 5e keer dat hij een wereldkampioen neemt maar op 5 kilometer. Toch voelde hij het dreig. Ja, erg blij mij. En wie in zwier omstandigheden. En dan is het toch altijd lekker als het weer uiteindelijk allemaal slaagt zoals het van tevoren toch is. Wat wie die tactiek? Ja, mijn tactiek wie toch wel om een beetje mij te gaan, maar Lee hier net helemaal de slag te pakken. En dat rond wat minder. Dus toen moest ik schakelen. Het kost 1-2 ronden. En na 4 ronden ik mijn eigen race weer op de rit. En kon ik Jochem van de leegbloer rijden. Irene Wust had haar tweede goud binnen. Op de 1500 meter wie de reetriester van het Vinger maar 1 minuut 54 seconden en 28 honderdste 4 waren de beste. Ze zette haar directe chinstander Christine Nesbit, de kampioene van 2012, op haast 3 seconden achter te staan.